Overheids-NV Refineria di Curaçao heeft recht op een bedrag van meer dan $52 miljoen van Refineria Isla. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Zoals bekend is Refineria Isla sinds 31 december 2019 niet langer meer de exploitant van de raffinaderij. Refineria di Curaçao had al lange tijd gevraagd om terugbetaling van opgelopen schulden. Uiteindelijk moest de rechter daaraan te pas komen en die heeft Refineria di Curaçao in het gelijk gesteld. Consul-generaal van China in Willemstad, de heer Li Yigang, heeft een oproep gedaan om samen te werken tegen het coronavirus. In eerste instantie leek het vooral een probleem van China, aldus Yigang, maar inmiddels is er wereldwijd een zorg over het coronavirus en kan er alleen door goede samenwerking een einde aan het virus worden gebracht, aldus Yigang. Op de voorpagina van de Extra vandaag een foto van in beslag genomen marihuanaplanten. De politie heeft gisteren een inval gedaan in een huis in Klein Piscadera. Inwoners werden ervan verdacht iemand te hebben bedreigd met de dood. Maar eenmaal binnen trof men een marihuanaplantage aan. Uiteindelijk zijn er 2 mannen, een van 26 en een van 55, voor beide delicten aangehouden. De Curaçaose regering zal ook in april met een extra heffing komen op brandstof. Onlangs is al een heffing van 2,3 cent per liter aangekondigd voor een periode van 4 jaar. Maar volgens minister-president Eugène Ruggenaat komt daar volgende maand nog een heffing bij. Het geld is nodig voor Curaçao Refinery Utilities, dat momenteel verantwoordelijk is voor de raffinaderij na het vertrek van de PDVSA en daarvoor geld nodig heeft. Coalitiepartij PIN heeft een motie ingediend samen met enkele oppositiepartijen om ervoor te zorgen dat producten die de bevolking wil kopen om zich te beschermen tegen het coronavirus niet in prijs mogen worden verhoogd. Er zou een limiet moeten worden ingesteld voor sommige hygiënische producten, aldus de motie. Maar binnen de coalitie is er geen meerderheid hiervoor en daarom is de motie afgewezen. Een emotioneel moment gisteren in de rechtbank op Curaçao toen een vrouw een oproep deed aan het Openbaar Ministerie om te stoppen met de vervolging van een man tegen wie ze eerder aangifte had gedaan wegens mishandeling. De man heeft haar mishandeld, maar ze zegt dat er niemand anders meer is die haar kan helpen. Ook bijvoorbeeld niet om op haar kinderen te passen als ze moet gaan werken. De zitting ging echter gewoon door en de man is uiteindelijk veroordeeld tot 150 dagen gevangenisstraf, waarvan 130 voorwaardelijk. Deze week maakte de organisatie Phoenix bekend dat de inhoud van 11 containers met humanitaire hulp voor Venezuela onlangs zijn weggegooid. Vorig jaar kwamen die op Curaçao aan en presenteerde Curaçao zich als een humanitaire hub voor Venezuela. Er is echter niks met de spullen gebeurd en uiteindelijk zijn ze dus ook vernietigd. De regering laat nu weten er alles aan te hebben gedaan om de vernietiging van de spullen te voorkomen, maar dat het helaas niet is gelukt.